allemaal zijn we eigenlijk betrokken op de toekomst van het platteland, de toekomst van de Achterhoek. Daarom staan we juist bij deze boerderij, omdat dit als een nu leegstaande boerderij heel goed de kansen laat zien van wat er met de verschillende gebouwen zou kunnen gebeuren aan nieuwe bewoning, nieuwe activiteiten. Eigenlijk zonder nieuwe stenen in het platteland toch een vitale toekomst te creëren. Huidige eigenaren laten zien wat de mogelijkheden, kansen zijn met hun erf om eventueel te kijken, kunnen ze blijven wonen samen met andere gebruikers of dan wel dat ze het beschikbaar stellen en verkopen voor andere gebruikers om zo een nieuwe invulling van het erf te geven. Wij gaan deze mensen daarbij helpen met advies, één op één, maar ook in bijeenkomsten, voorlichtingsbijeenkomsten. We gaan zorgen voor goed informatiemateriaal, we gaan inspiratiebijeenkomsten organiseren. Kortom, alles wat mensen kan helpen en deze ontwikkeling kan aanjagen. We staan hier bij een hele mooie monumentale schoppen. Dit laat zien wat hier meer mogelijk is. Daar kun je of mooi verbouwen dat daar twee jonge gezinnen, starters in kunnen wonen. Of dat daar een ambacht of een beroep in plaats gaat vinden. Misschien iets van horeca. En als we niks doen, ja, dan is het gedoemd dat het misschien als een bouwval gaat vervallen. En vervolgens kan het ook zijn dat er hier misschien wel een villa gaat komen. En zijn we daar dan gelukkig mee? We staan nu vlak voor een eigenlijk relatief nieuwe stal. Toen dit bedrijf stopte, was er nog niet zo lang daarvoor geleden deze stal gebouwd. En als je nu denkt aan duurzaamheid, aan remontabel zijn van gebouwen, dan is het zonde om dit gebouw te slopen. Dat betekent dat je creatief zou kunnen kijken met nieuwe initiatiefnemers van wat kan er nou met dit gebouw? Kan je er bij wijze van spreken twee tiny houses inbouwen? Kan je er een kleine manege voor gehandicapte kinderen inbouwen? Wat kan je doen met dit gebouw? Maar eigenlijk, als je kijkt naar het landschap en je kijkt naar dit gebouw, heeft het een schoonheid die heel veel kansen biedt. En wij proberen met ons project die kansen te realiseren. Kijkend naar dit erf, naar deze boerderij, zou je bij deze boerderij ook heel goed kunnen denken van om dat te splitsen in 2, 3 wooneenheden of eventueel de deel waar wat bedrijfsactiviteiten plaats kunnen vinden. En natuurlijk moet je altijd kijken bij de inrichting van een erf dat je niet alles tegelijk in één keer wil, maar dat het dus past in het landschap. We staan hier bij wat oudere stallen en daarachter nog een werkplaatsberging waarvan je eigenlijk kan zeggen van bij een nieuw plan voor dit erf zou hier misschien een deel of geheel iets gesloopt kunnen worden. Er kunnen delen overblijven waar misschien kleine bedrijfsruimtes in gemaakt kunnen worden. Hier zou een leuk tussenplein tussen de nieuwe stal en het restant kunnen ontstaan. Eigenlijk allemaal ook weer mogelijkheden om samen met de nieuwe initiatiefnemers hier een mooie inrichting van te maken voor dit erf. Als we niets doen, dan kunnen met dit soort agrarische bebouwingen en erven twee dingen gebeuren. Dat is of ze gaan verpauperen of er komen villa-woningen en misschien wel woningen. En dat laatste is natuurlijk iets wat we niet graag willen in ons mooie buitengebied. En de voorbeelden daarvan zijn nog te zien in de Veluwezoom en ook in de buurt van Barneveld. Wat we graag willen hier in ons buitengebied is dat er een goede mix komt van jong en oud qua leeftijden, maar ook van rijk en arm. Zodat er een gezonde situatie ontstaat, een leefklimaat, werkklimaat in het mooie buitengebied. De boerderij waar we nu zijn als voorbeeld genomen. We hebben hier laten zien wat er allemaal kan. Niet alles tegelijk hoeft te kunnen, maar uit keuze van deze opties maakt een nieuwe bestemming mogelijk. De potentie van dit soort plekken is eigenlijk gigantisch. En laten we niet onderschatten dat er alleen al in Winterswijk talloze van dit soort bedrijven, gebouwen, erven, leeg staat, leeg gaat komen, in verandering zit. Thank you.